We zijn hier nu bij Bouke thuis. En dat is een beetje heilige grond, vind ik altijd. Want het is het café Rolbrecht in de Tienje. Het is denk ik al bijna 15 jaar geleden dat ik hier voor het eerst kwam. Nee, dat wie doe zo articuleerde we een soort van theater. Toen ging het ook eerst onder Peter de Naam nog aan Dorrelien. Ja. Dat heb ik toen vertaald. Ja, dat weet ik. En door een moment kwam het plan van Apen, nou het vaak een oude hand. En volgens mij de naai. Maar goed, de eerste afspraak die ik met jou had ging over Apen en dat was hier. Ja. En ik kwam uit het westen en ik kom hier bij een café in de Ronte, in de Tienje. Dat vond ik al zeer nieuwsgierig en heel spectaculair. En daar het over Apen gehad en dat is het begin van een heleboel samenwerking. Ja. Want nu zijn wij hier aan het repeteren in het café voor het Wiert Simmejoen. Ja, dan mag ik ben de tel kwijt, maar hoe dus King Lear, Peer Wint, ja. veteranen. Nou, dat... Ja, maar wie nog vol meer daartussen. Ja, maar dat is wat informeler volgens mij. Ah, ja, bijvoorbeeld Roda, ja. wat trouwens hier ik speel. Ja. Dus dat is... Kortom, ja, maar er zijn zoveel samenwerkingen ook nog geweest, ja, dan regisseerde ik het misschien niet, maar dan had jij het vertaald en dan begeleid ik het weer, of wat dan ook. Maar vies dat dit nou oorswerkjes is, want dit is een heel intiem stuk. Ja. Hoe werkt dat nou in vergelijking met bijvoorbeeld Aben of Peer Wint? Totaal anders. Ja? Het is totaal anders en het is hier natuurlijk heel erg puur, omdat de tekst hier geschreven, geconstrueerd is. We hier ook repeteren, jij in de buurt bent. Het is terug naar het oer van theater. Vanuit de tekst, die dan ook weer, wat heel belangrijk is, wat verbindt ons ook, echt gaat over iets wat nu heel erg leeft in de samenleving. Ja. En daar dan op een manier mee omgaan, met al die nuances, met de actrice Joke, die hier dan ook verblijft in een appartement hieromheen. Ja, dat vind ik het mooie van het werken in Friesland. Ja. Het is echt het is heel erg puur. Maar is het nou, omdat het nou op een liefde skaalburg is, dat het... ik zeg altijd bij mezelf, ik heb nooit humor schreeuwen. Maar mensen moeten altijd laten zien wat ik zeg. Ja. Dit is best wel een intiem stuk. Ja. Maar komt verdienen voor die humor er op liefde schaal beter uit als bijvoorbeeld bij Aben of King Lear? Ja, ik denk het wel. Hoewel bij Aben was het toch ook, maar, en ook bij King Lear. Maar bij Aben zat dat ook op een fantastische manier. Ik zal nooit vergeten, die grote lach in een stadion van 15.000 mensen. Met icing van Aben. Ja, dat zit in jouw werk. En dat is, je hoeft het niet te spelen, het is er. Ja. Je moet in het moment, en dan werkt het. Ja. Nou, dit was heel grappig, dat het gebeurt dus waar ik zit. Maar eigenlijk ben ik dus heel blij wat het wordt. Want ik kom er wel altijd koffie drinken, maar voor de rest wat er gebeurt, geen idee. Hey, we beginnen altijd met de schruwen op de repetities en dan keert het weer voort.